Mami moet zij daar nou gaan? Moet zij die English? Mami moet zij daar nou gaan? Moet zij die English? Ja? Mami moet zij daar nou gaan? Moet zij daar die English? Ja? Ik is fabrieken stakken. Ik weet niet wat moet ik gaan maken. Mijn maas kan niet staan. Ja, niemand wil samen met mij praten. Ik weet niet wat gaat ook aan. Ik weet ik ga naar gaan dieren. Maar jelle van mij anders. Zij. Ik weet ik ga naar moest hier. Maar jelle van mij aan de afdruk. Jelle moest daar van mij wist. Maar jelle was ook niet aan. Mami, ik was er nog daar. Ik het jelle op van jou. Zij was ook aan mijn vrouw. Je dan nou jouw fokkenbouw. Mami, ja, zij was mijn vrouw. Ik weet die wat moet ik kan maken. Die leven maak ook in je zaken. Zij is ook in je Mami, moet zij daar nog gaan? Moet zij die English? Mami, moet zij daar nog gaan? Moet zij die English? Mami, moet zij daar nog gaan? Moet zij die English? Mami, moet zij daar nog gaan? Moet zij die English? Mami, moet zij daar nog gaan? Moet zij die English? Mami, zij? Ja, die lood, ik weet die zijn met maken. Ik weet die is met moeilijk praten. Mijn leven waar ik ook aan het zwaaien. Ja, zij zit te kijken van mij van boe. Ja, zij was hier in, ja, zij weet hoe. Maar zij weet dan ook nog, ja, ik is aan zo. Ja, zij weet mijn leven, dat draai je niet krank. Ja, die vrienden, ja, alles is fake. Ja, allemaal, ja, die mensen is fake. Ja, alle kijk van jou en ja, ze is krank. Ja, ze is ook aan de light. Ja, ze weet en ze maakt ook een mistakes. Mami, moet zij daar niet in, wist. Moet zij aan gaan. Mami, moet zij daar niet in, wist. Moet zij aan nog gaan. Mami, moet zij daar niet in, wist. Ja, jelle heeft er wel gegaan. Mami, moet zij daar niet in, wist. Ja, jelle heeft me gaan los. Mami, moet zij daar niet in, wist. Moet zij niet in, wist. Mami, moet zij aan nog gaan. Moet zij niet in, wist. Mami, moet zij daar nog gaan. Moet zij daar niet in, wist. Mami, moet zij daar nog gaan. Moet zij daar niet in, wist. Mijn pa was ook aan niet staan. Zij was met pa, ja, zij was met Lani. Zij was in, ja, zij heeft gestaan. Zij was met ma, ja, zij was met Pega. Zij was met alles. Ja, ik kan staan, maar ja, zij was daar. Ik kan niet. Ik kan niet slapen, ik was aan met Dani. Ik kan niet praten, ja, zij was daar. Ja, mami, ja, ik was aan voor jou. Zij was met pa, ja, zij was met Lani. Ik kan niet slapen, mami, ik was jou. Mami, jij was met als ja, ik was jou. Mami, mijn hart, ja, zag het met mami. Ik weet niet wat moet ik kan maken. Mami, die leven, dat maakt ook die zaken. Mami, moet zij ook gaan. Moet zij aan die English? Mami, moet zij aan nog gaan. Moet zij daar niet in, wist. Mami, moet zij daar nog gaan. Moet zij daar niet in, wist. Mami, moet zij daar nog gaan. Moet zij daar niet in, wist. Mami, moet zij daar nog gaan.